De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Marcus. Lof zij u, Christus. Nadat Johannes was gevangen genomen, ging Jezus naar Galilea en verkondigde er Gods blijde boodschap. Hij zei, de tijd is vervuld en het rijk Gods is nabij. Bekeert u en gelooft in de blijde boodschap. Toen Jezus eens langs het meer van Galilea liep, zag hij Simon en de broer van Simon, Andreas, terwijl zij bezig waren het net uit te werpen in het meer. Ze waren namelijk vissers. Jezus sprak tot hen, kom, volg mij. Ik zal maken dat gij vissers van mensen wordt. Terstond lieten zij hun netten in de steek en volgden hem. Iets verder gaande zag hij Jacobus, de zoon van Zebedeus, en diens broer Johannes. Ook zij waren in de boot bezig met hun netten klaar te maken. Onmiddellijk riep hij hen. Zij lieten hun vader Zebedeus met de dagloners in de boot achter en volgden hem. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Wij mensen, wij zijn niet graag streng voor onszelf. We maken niet graag ingrijpende keuzes. We nemen niet zo gauw eenduidige beslissingen. We willen toch altijd graag ergens iets van een escape hebben, een uitzondering op de regel. Zeker als het ons zelf betreft. En het woordje radicaal heeft een hele vieze en wrange bijsmaak gekregen. En dan niet alleen omdat er radicale groeperingen in de wereld bestaan die voor een hoop rommel kunnen zorgen, maar radicaal, ach ja, dan zit je er zo aan vast. Radicaal heeft te maken met je roots, met de wortel van alles. Als je het woordenboek op radicaal loslaat, dan krijg je termen als uitermate sterk, ingrijpend, erop of eronder, volledig, met uiterste consequenties, met wortel en al. Wie zich radicaal ergens aan geeft, die leeft ervoor en die gaat ervoor en die laat zich onderweg door niets of niemand afleiden. Radicaal wil zeggen je goed bewust zijn van je herkomst en je bestemming en dan recht op je doel afgaan. Radicaal verdraagt zich niet met aarzelen en vluchten, maar maakt er onmiddellijk werk van. Ook in het besef dat het gaat om hier en nu, met de nadruk op nu. Het is eigenlijk zelfs nu of nooit. Laat dat nou, beste mensen, de weg zijn die het evangelie ook vandaag van ons vraagt. Marcus, wiens evangelie we dit jaar lezen, heeft altijd haast. In hele korte bewoordingen beschrijft hij zaken en meteen gaat het grote verhaal verder. In maar een paar zinnen wordt bij hem Jezus gedoopt, Johannes gevangen genomen, verblijft Jezus in de woestijn en begint zijn reis door het land om overal het evangelie te verkondigen. En waarom? Dat zegt Jezus zelf vandaag. De tijd is vervuld, het rijk Gods is nabij. Bekeert u en gelooft in de blijde boodschap. En dan roept hij één op één meteen zijn leerlingen. Volg mij, vertrouw mij, deel in mijn leven. En dat doen ze. Ze lieten hun netten en hun boten en zelfs hun vader achter en gingen met hem mee. Hun netten, hun boten, hun vader, dat was hun hele leven tot dan toe. Netten en boten, als je dag in dag uit van de vroege morgen tot de late avond en zelfs tot diep in de nacht moet zwoegen, om vervolgens daags erna weer hetzelfde te doen, wat is de zin daarvan? Natuurlijk, we moeten werken om te leven, maar
waar leven we dan voor? En als je vastzit aan je vader en zijn trawanten, in die zin van dat je mee moet doen zoals het altijd is geweest en zoals het altijd ook zal blijven, waar leef je dan voor? Wat kan de zin zijn van een altijd maar doelloos om jezelf of elkaar heen draaien totdat de molen stopt? Aan de oever van het meer, dat is altijd een plek om eens goed tot bezinning te komen, stelt zich de vraag naar de zin van het leven. Wat dat betreft klinkt ons dat woordje mensenvisser raar in de oren, maar voor die vissers toen, de latere apostelen, zal meteen duidelijk zijn geweest wat Jezus hier bedoelt. Een mens is niet bedoeld om te spartelen in het water of om heen en weer geslingerd te worden tussen van alles en nog wat of om meegesleurd te worden met welke stroom of stroming dan ook. Een mens moet vaste grond onder zijn voeten hebben, een fundament om op te bouwen. Mensenvissers. Die mensen vissen, bevrijden uit een bestaan waarin ze verdrinken. Of dat nou gaat om verdeeldheid of isolement of een leven gebouwd op materiële en dus vergankelijke zekerheden, onzekerheden dus. Ieder serieus mens stelt zich de vraag, is dit het dan? Je kunt in een crisis de broekriem aanhalen en als het beter gaat dat weer wat loslaten. En als er te veel gedoogd wordt, alles wel weer aanscherpen. En op magere jaren volgen ook wel weer vette en op vette magere, niets nieuws onder de zon. Maar waarom? In Gods naam, waarom? En wie zich daarvoor openstelt, voor die serieuze levensvragen, voor die klinkt vandaag het verlossende woord uit de mond van de Heer. Kom, volg mij. En zij gingen met hem mee. De Heer roept ook ons allemaal. Nee, we hoeven ons huis niet te verkopen en onze baan niet op te geven. De Heer roept ons om op onze eigen plaats radicaal te zijn in zijn navolging. Hoe? Geloof. Bid. Ga naar de kerk, want daar vind je Jezus. Maar even zalig, luister goed en maak het ware in Jezus' naam, want naar hem zijn we als christenen genoemd. Als een kind roept om bescherming, als een zieke vraagt om erbij te blijven, als een zondaar vraagt om vergeving, als een geliefde je vraagt, hou van mij, als een dakloze vraagt om nou eens niet weggestuurd te worden, of als een vriend rekent op je trouw. Jezus vraagt ons gewoon radicaal te zijn daar waar we wonen, leven, werken. Daar mogen we de netten uitgooien om elkaar te vangen. Vangen voor het volle leven met Jezus. En waar zouden we op wachten? De tijd is vervuld, de hemel open, het rijk Gods nabij. Haast je en geloof in vrede en met veel vreugde in Jezus' evangelie. Amen.